Steeds meer Nederlanders kiezen vaker voor een cocktail in plaats van een biertje of een wijntje. Smaak en kwaliteit wordt belangrijker. Dit vraagt dus ook om een hogere kwaliteit van de destillaten. We zien in de markt dat mensen natuurlijk steeds meer willen genieten. Dus naast een mooi wijntje of biertje willen mensen ook heel graag een lekkere cocktail. Als je een bartender voor jou een mooie cocktail ziet maken, dan begint het genieten feitelijk al. Vervolgens is het belangrijk om te weten dat een cocktail altijd bestaat uit 3 ingrediënten minimaal. 1 daarvan is altijd een liqueur. Dus met liqueuren kan je daarmee spelen en daarmee kan je zorgen dat je hele mooie cocktails maakt die ook nog wat minder alcohol hebben. Dus dat is een win-win eigenlijk. Om een goede liqueur te maken is het natuurlijk belangrijk dat je de natuurlijke ingrediënten gebruikt. Vervolgens zorgen we zelf dat we de extracten maken en dat distilleren we weer. En daarmee krijg je natuurlijk een veel beter eindproduct. En dat ga je weer proeven in die cocktail, dus daarmee is het optimale genieten dan weer helemaal rond. Omdat juist in cocktails we ook vaak gedistilleerd kunnen vervangen, wat veel meer alcohol heeft, met liqueuren. En daarmee kan je dus eigenlijk 2 trends inspelen. Mooie cocktails met minder alcohol. En daarop gaan we inzetten. Dus we hebben veel verwachting van een hele mooie toekomst. Mijn naam is Mark de Witte. Ik ben CEO van de Kuiper Royal Distillers. Een familiebedrijf sinds 1695. Nou, wat je hier ziet is een distilleerketel. Dat is eigenlijk het belangrijkste apparaat wat we hier hebben. Want hier halen we de smaak uit de mooie botanicals, de kruiden en de vruchten die we bewerken. Nou, hoe werkt het? De ketel wordt gevuld via hier. Er gaan bijvoorbeeld cacaobonen in. Op dit moment zitten er cacaobonen in. En dan gaat er water en alcohol bij. En dan verwarmen we de ketel. En wat er gebeurt als je het verwarmt, dan stijgen natuurlijk die mooie geuren op, die cacaogeuren. En die vangen we vervolgens op. En dat gaat via die leidingen. En het komt dan hier in de koeler. Dan wordt het afgekoeld en dan condenseren die dampen. En dan stroomt het hier als een kleurloze vloeistof uit. En dat distillaat is heel krachtig van smaak. En dat is de belangrijkste ingrediënt om een liqueur te maken. Bijvoorbeeld een cacaolikeur. Mijn naam is Mirjam Hendricks en ik ben master distiller van de Kuiper. Ik ben Arne van Nijmeren, bartender en smaakmaker. We vullen het glas met veel ijs. Dan blijft het lekker koud en blijft het drankje helemaal perfect. We voegen daartoe 2 delen perziklikeur. Die gaan we aftoppen met een klein beetje bruiswater. Kijk dat lekker bruisen. Gevolgd door het sap van een kwart limoen. Die knijp ik lekker uit. Even roeren. Voilà. En garneren met een vers partje limoen. Proost!